Woensdagavond werd generaal Stanisław Maciek herdacht op de pier bij de Grieten. Veel mensen kwamen samen bij het standbeeld van de man die een belangrijke rol speelde bij de Slag om de Schelde. Onder de aanwezigen ook leerlingen van het Lodewijk College. En voor hun stond de hele dag in het teken van de herdenking met een belevingsdag. We zijn begonnen op school. We werden opgehaald met militaire voertuigen ook, die uit de Tweede Wereldoorlog komen. Op het stadhuis zijn we verwelkomd, hebben een film gekeken. Dan zijn we nog naar verschillende plekken geweest, hele mooie plekken. Ook naar het Gdynia Museum. Ja, zoveel te weten gekomen. En dus zijn we uiteindelijk de laatste 10 kilometer gaan lopen. Zijn we vanaf ergens bij Zaamslag naar hier toe gelopen en toen zijn we hier beland. Voor Sepp voelde deze dag in ieder geval niet als een verplichting. Ja, ik voel me vereerd dat ik hierbij mag zijn, zeker. Dat ik hier deel van uit mag maken, ben ik echt heel vereerd voor. Ik ben zeker hartstikke geïnteresseerd in de Tweede Wereldoorlog. En ik ben heel blij dat we dit gesprek in het Nederlands kunnen voeren. Daarom staan we hier. Het is heel bijzonder, omdat je stilstaat bij een heel mooi stuk, maar ook een heel bijzonder stuk geschiedenis van onze streek. En dan is het fijn dat je met bijna 50 jonge mensen verhalen kunt aanhoren, maar ook in contact komt met mensen die er meer van weten, zoals het Oorlogsmuseum in Axel. En dat draagt allemaal bij tot het grote verhaal. En dat grote verhaal wordt met veel interesse gevolgd door jongeren, ziet Evert-Jan in zijn lessen. De Tweede Wereldoorlog trekt altijd aan. En dat is heel mooi ook om mee te maken voor ons als geschiedenisleraren. Als we in de 3e klas HAVO-VWO dat thema aansnijden, dan krijgen we altijd een goede respons. Een stukje op de begraafplaats geweest, dan slik je toch wel een keer. Leeftijden, jongen net op zijn verjaardag, is hij gestorven, net 19. Onvoorstelbaar eigenlijk, dat hij in een ander land gaat vechten voor iemands anders vrijheid. Dat vind ik heel mooi. Voor Veronica, die zelf een Poolse achtergrond heeft, was het ook een bijzondere dag. Ze was zelf niet bij de belevingsdag, maar had een andere belangrijke rol tijdens de herdenking. Ja, ik moest de Poolse kolonel aanspreken in het Pools dus. En ik vond het wel spannend, maar het is uiteindelijk goed gekomen, dus ik vond het wel heel leuk eigenlijk. Wat moest je vertellen in het Pools? Ik moest ze goed toespreken met dat ze hartelijk welkom zijn en dat we heel blij zijn dat ze hier zijn gekomen. Waarom vond je het zelf belangrijk om hier te zijn? Het is gewoon omdat ik roots in Polen heb, dus ik vond het wel belangrijk om dit te doen, want het is wel zonder die generaal zou het hier niet vrij zijn. En ik vond het wel gewoon heel speciaal, omdat ik ook heel mijn familie in Polen heb en het is toch wel iets speciaals. Omdat herdenken en herinneren bijdraagt aan een stukje cultuur. Zoals we nu zien leerlingen met een Poolse achtergrond een bijdrage leveren. Bij onze leerlingen die hebben meegelopen vandaag zijn leerlingen ook met een andere achtergrond en het verbindt.